Schauspieler stark geworden, in seinem Geiste stark wie sein Sinn. Ich frage euch, wollt ihr den totalen Krieg? Op uitnodiging van de beauftragde voor de stad Amsterdam, Dr. Schröder, wonen tal van autoriteiten de feestelijke première bij van het filmwerk Rembrandt in het Rembrandttheater te Amsterdam. De regisseur van de film Hans Steinhoff in gesprek met Dr. Schröder. Steinhoff stelt het publiek zijn cameraman Richard Angst voor. Henrikje, kannst du denn nicht still sitzen? Was tust du da? Ich hatte nur vergessen, den Schmuck anzulegen. Herr von Reit, ich bitte vielmals um Entschuldigung, dass ich störe. Das Haus ist ausgeräumt bis auf das Atelier hier. Bitte? Officieel is er tussen 1940 en 1945 maar 1 Nederlandse speelfilm in première gegaan. 3 weken Huisknecht onder regie van Walter Smit. Slechts 1 speelfilm waar bovendien geen spoor van terug te vinden is, maar niettemin draaiden de filmstudio's op volle toeren. Cinetoon was omgedoopt tot UFA Filmstad Amsterdam, zoals de studio van Loet Barnstein de UFA Filmstad Den Haag was geworden. Tijdens de bezettingsjaren werden hier 18 Duitsstalige speelfilms opgenomen, waaronder deze Rembrandt, de regie van Hans Steinhoff. Da ist ja der Schmuck. Ich habe ihn schon überall gesucht. Her damit, der ist gepfändet. Sie irren. Der Schmuck gehört mir. Mir ganz allein. Rembrandt hat ihn mir geschenkt. Ist das wahr? Ob das wahr ist, möchte ich wissen. Ha! Ihr denkt, ihr könnt mich vertölpeln. Das ist Diebstahl. Diebstahl ist das. Ich verlange die Herausgabe des Schmuckes sofort unverzüglich. In het voorjaar van 41 was in Cinetoon onder regie van de inmiddels uit Berlijn teruggekeerde Gerard Rutte nog aan een Nederlandse Rembrandt gewerkt. Maar de secretaris-generaal van het departement van Volksvoorlichting en Kunsten, Goedewagen, en de leider van het filmgilde, Jan Teunissen, zagen liever een andere Rembrandt. Zit niet te veel in uw werkkamer, zolang u een aard nog niet gevonden hebt. Verspil uw tijd niet met het doorwroeten van een dode leer. Bezie de natuur. Merk de dingen om u heen. Zie de man en de vrouw. Neem waar hoe ze zich bewegen in het dagelijks leven. Let op wat de handen doen. Zie hoe de ogen staren. Prent u in het geheugen wanneer men schrijdt van geluk of lacht in ellende. De natuurlijkste beweging is voor een schilder alles. Ik zou u zeggen, er waren dus hele bekende mensen van het verzet die gebruikten dat Cinetoon ook met zendapparatuur voor Engeland. Alles was goed afgesloten, dus ze konden eigenlijk rustig werken. Maar niet wetende hoe snel die Duitse producenten toch naar Nederland kwamen. Dus die Rembrandt-film is gewoon
Mijn man heeft hem afgebroken, is weggegaan. Maar de Rembrandt-film is gewoon gemaakt door Nederlanders. Wel met een Duitse regisseur, maar volslagen met Nederlandse medewerkers. Hij ging weg uit Nederland omdat ze hem verplichtten, omdat hij een UFA-contract had, om Rembrandt te maken. En toen kreeg hij dat manuscript onder zijn ogen. En het was zeer antisemitisch. Daar had hij helemaal geen behoefte om daar ooit aan te beginnen. Sie haben doch gesagt, Rembrandts Haus ist vollgestopft mit wertvollen Sachen. Na also, haben Sie die Scheine erst wieder, treiben Sie zur Versteigerung. Versteigerung? Was soll denn dabei herauskommen in dieser Zeit, wo kein Mensch Bargeld hat? Das ist doch das Gute daran. Die Zeiten sind schlecht, keiner hat Geld, keiner kommt. Goedewagen heeft hem nog eens aangeboden om de echte staatsprijs te geven. Want die kreeg hij niet van de Nederlanders, maar dan eventueel van de Duitsers. Toen heeft hij een hele grappige brief geschreven, die ligt nog ergens in de documentatie. Van als ik zou komen in het Citytheater om in ontvangst te nemen, dan zou ik hem wel in de orkestbak smijten. Hij zei een ander woord, dat heeft hij zwart op wit geschreven. Dat was Goedewagen. En toen dacht hij, nou ja, nu moet het maar afgelopen zijn. Terwijl Rutte Nederland ontvluchtte, werden in de UFA-filmsteden producties opgenomen als dit Fronttheater over de belevenissen van een groep kunstenaars die de dappere Duitse soldaten het nodige vertier moesten brengen. De studioterreinen te Amsterdam heeft men in een waar hooggebergte herschapen. In de filmstudio's werd hard gewerkt en goed verdiend. En de bioscopen trokken volle zalen, ook al waren de theaters voor Joden verboden. 1945. De wrange bijsmaak van de oorlogsjaren wordt luchtig weggeblazen door de Skymasters op het moment dat de bevrijding een feit is. Hier is Hilversum. Er kan weer Amerikaans geswingd worden. Er kunnen weer Nederlandse films worden gemaakt. Dit is het Afro-dansorkest de Skymasters onder leiding van Pies Scheffer met zang van Annie de Reuver. Er is alleen één probleem. De studio's zijn door de Duitsers volkomen leeggeroofd en geld voor nieuwe apparatuur is er niet of nauwelijks. Typerend voor dat moeizame en schuchtere begin van de wederopbouw van onze nationale filmindustrie is de productie Nederlands in 7 lessen van Charles Huguenot van der Linden en Hein Jozefson. Speciale verrassing, het optreden van de piepjonge Audrey Hepburn. Hallo. Hallo. Up here. That's it. Look, I'm making a film about Holland. I'm only here for 7 days. Will you help me? You will? That's sweet of you. Wie gaat er mee? We gaan verhuizen. Een eigen huis is alles waar. We hebben lang gewacht, maar daarom niet gezwegen. Ten slotte toch door eigen kracht een huis gekregen. Wie gaat er mee? We gaan verhuizen. Gaan hier vandaan en weg naar Polona. Wie gaat er mee? We gaan verhuizen. Een eigen huis is alles waar. We hebben lang gewacht, maar daarom niet gezwegen. Ten slotte toch door eigen kracht een huis gekregen. Wie gaat er mee? We gaan verhuizen. Gaan hier vandaan naar de Apollona. Wie gaat er mee? Filmmakers als Ernst Wiener, Jaap Speyer en Gerard Rutte probeerden in die naoorlogse chaos toch weer aan de slag te komen. In echte filmlanden als Frankrijk en Italië was de situatie kort na de oorlog overigens al niet veel beter. Dat had met name in Italië geleid tot het zogenaamde neorealisme. Goedkope, vaak met amateurs en op locatie gedraaide sociaal-realistische drama's. In zekere zin valt Een Koninkrijk voor een Huis op te vatten als een Nederlandse poging tot dat neorealisme. Het is een tragicomedie met de woningnood als thema en met onze eigen Heintje Davids als de Nederlandse Anna Magnani. Oh, daar hebben we de paleis laten kijken, lakij. Meester? Nou, jij nou je waffel, Gijs. Jij maakt die man confuus. Dag, knecht.
Is je mevrouw thuis? We komen hier wonen. Ik heb een bewijs. Welke kamers krijgen we? Zeg, meester, is de oude verlaat thuis? Die kan ik. Wat heeft dit te betekenen? Mag ik me even bekendmaken? Ik ben... Dank u. Volkomen overbodig. Wat een enig wijf is dat, hè? Ja, je voelt je direct buiten op je gemak, hè? Kom eens, laten we de boel aflaaien. Zonder mijn toestemming komt hier niemand in dit huis. Oh nee. Hier is mijn bewijs. Gestempeld en getekend. Niets mee te maken. Niet met uw stempels en niet met uw handtekeningen. Ik ben hier de baas. En ik mag hier wonen van de burgemeester. Voel je wat ik bedoel? De belangrijkste filmproductie uit die eerste naoorlogse jaren is zonder twijfel De Dijk is dicht. Gemaakt door de schrijver en latere directeur van de Nederlandse Filmacademie, Anton Koolhaas. Het eerste wat ik zag was een paard. Weer dat paard. Ze hadden me te eten gegeven. Ze hadden me kleren gegeven. En ze hadden een strik in mijn knoopsgat gestoken. Voor het feest. Iets ontzettends. Lily is er. Wie is Lily? Mijn vroegere meisje. Hou eens lief van. Toen wees nou even ernstig. Ze is tot alles in staat. Ja goed jongen, wat kan ik er allemaal doen? Hans, je moet me helpen. Doe alsof het jouw meisje is en zie zo gauw mogelijk weg te krijgen. Ach joh, je bent gewoon stapel, juist op dit moment zeker. Hans, mijn hele toekomst staat op het spel. De mijne ook. Je moet me helpen. Ruim 10 jaar na de oorlog is het niveau van de Nederlandse speelfilm nog steeds bedroevend, ondanks een enkele uitschieter. Hem niet. Dat leidde Die in meneer was oktober woest. 1957 Hij zou direct komen. tot een felle open brief van de belangrijkste filmcritici uit die dagen, gericht aan de Nederlandse filmproducenten. Een paar Nou zal hij wat citaten. beleven. Moet het beslist een Nederlandse taak zijn de smaak van de gewone bioscoopbezoeker nog meer te bederven? Oh, daar heb je er al. Niets meer en niets minder doen de Nederlandse speelfilms van de laatste jaren. Ze zijn van het begin tot het eind beledigend slecht en munten uit door een niet te overtreffen infantilisme. Ja. Neemt u me niet kwalijk? Na al deze mislukkingen zal men eindelijk het risico moeten aandurven een Nederlandse documentarist de opdracht tot het maken van een speelfilm te geven. Als men dit niet wil, is er slechts één advies. Stop. Voorlopig tenminste de speelfilmproductie. Wie bent u eigenlijk? Hans. Zo, daar ga je. Nou, ga je. De brief was ondertekend door Charles Boost, A. van Domburg, Han G. Hoekstra, H.J. Olbekking, H. Wielek, Anton Koolhaas en Jan Blokker. Aan hem de vraag welke films zij destijds nu eigenlijk precies bedoelde. Nou, ik denk dat een soort druppel die hem toen de emmer deed overlopen klerenmaker man was. Helemaal zeker ben ik er niet van. In diezelfde tijd heeft ook Willy van Hemert een film gemaakt. Een soort remake van een oude Duitse film die 8 Mädel in Boot heette. En die toen heette Jenny. En ik denk die twee vooral. En die kwamen aan het eind van een serie die in de 50 jaren was begonnen met Koninkrijk voor een Huis en Willem Parel. En allemaal pogingen om, denk ik, achteraf gezien, om de 30 jaren traditie een beetje voor te zetten. Films met een beetje Hollandse theaterachtige successen. Altijd liedje, altijd droom. Nooit goed, dus.
Ik ben gewoon nog niet aan het trouwen toe. Had dat dan eerder bedacht, Ed? Verdomme. Ieder ander mens zou dolgelukkig zijn met zo'n schat van een meid. Maar daar gaat het niet om. We zijn allebei nog te jong voor zoiets. Ik moet mijn hele leven nog opbouwen. Begrijp dat dan toch? Henk, luister nou eens. Ik ben jong. Ik heb een verdomd mooie toekomst voor me. Dat kan ik toch allemaal niet opgeven voor één stommiteit die ik heb begaan. Ik zal jouw mooie toekomst niet bederven. Jenny. Laat me los. Tja. Is het toeval dat een jaar ongeveer na deze open brief de Nederlandse documentarist Bert Haanstra zijn eerste speelfilm maakte? Nee, het is... Kijk, die brief, dat is wel een grappig verhaal misschien. Die is opgesteld, herinner ik mij, door een van de ondertekenaars, namelijk Wielek. En dat was een hele fanate beschermer van de goede smaak, wat hij daarvoor aanzag. Er is nog een soort ruzie geweest omdat mijn naam erbij stond, want de opstellers van de brief was het bekend, en mij uiteraard ook, dat ik toen al met Haanstra plannen had. En toevallig was ik daarbij betrokken als het scenario te schrijven. Dat gold dus Fanfare. En met name bij Rudy Meijer, die toen al de beoogde producent van die film was, kwam die brief dus buitengemeen slecht aan. Die was daar heel boos over. Want ja, een soort, aan de ene kant dus al een aangegeven mededeling die al bekend was, dat Haanstra in ieder geval een speelfilmpoging ging wagen. Maar aan de andere kant toch een soort belediging voor al die brave Nederlandse filmproducenten toen. Dat ze maar eens moesten ophouden. Bert Haanstra werd algemeen beschouwd als een van de belangrijkste documentaire filmmakers. Hij zelf wilde graag speelfilms maken. Rudy Meijer, al een bekende naam uit de vooroorlogse filmerij, produceerde de film en samen met Jan Blokker bedacht Haanstra Fanfare. Dat weet ik nog, ons eerste tochtje naar Giethoorn, Jan en ik. Toen hebben we een punter gehuurd. Toen zijn we dat is natuurlijk gelachen geblazen. Maar dan weet je, er moet humor in dit hele gedoe zit. Zo'n gek dorp met alleen maar water. En toen weet ik nog dat ik zag een bootje zo in de verte. En er zaten allemaal toeristen in. Maar omdat je laag zat, dan zag je alleen maar halve lijven. Die zeilden zo door het gras heen. En dat was zo'n gek gezicht. En toen zagen we in een winkeltje ansichtkaarten. En daar werden ook koeien vervoerd in die punters. Nou, toen was dus het idee geboren om de koeien met stijve benen door het weiland. Dat was een van de allereerste ideeën. Nou, dat is eigenlijk een beetje Hulot-humor, Tati-humor. Puur visueel. Goeie. Fanfare is een feestproductie geweest. Dat is... iedereen deed zijn... Wij waren allemaal groenlingen, wisten wij veel. En iedereen deed zijn best. Het was een fantastische stemming. We logeerden allemaal in het dorp in Giethoorn. Mensen waren enorm... We hadden een geweldige producer, Rudy Meijer. Dat wou ik zeggen, want dat was geen groentje. Nee, en daar hebben we geweldig veel aan te danken aan. Kijk, die geloofde er ook zo in. En dat was zo'n... Niet alleen dat hij heel prima de touwtjes in handen hield, maar hij was ook verder heel gezellig. Overal waar wij dan wel eens waren, in een café hadden we een set waar gedraaid werd. We hadden ergens in het water, in het riet, hadden we iets opgebouwd waar iets gedraaid moest worden. En dat had hij allemaal bordjes bij laten zitten. Studio 2, Studio 3, Studio... En als we dat bezoek kregen van pers of zo, was dat heel indrukwekkend. Ja, een slimme, intelligente, zeer belezen. En ja... Een Duitse Jood met alles wat daar aan zit. Aan eruditie, aan humor, aan grote mate van gemoedelijkheid. En vanwege zijn grote vakkennis. En daar excelleerde hij echt in. Iemand die zonder enig probleem absoluut kampioen van de Nederlandse filmwereld kon zijn.
Echt niemand in die periode had zoveel sjoegen van dat métier als hij. Je kunt bij een drama nooit meten wat je teweeg brengt. Maar bij een comedy, een zaal die lacht. Ik kan mensen als Toon Hermans en natuurlijk nu ook Freek de Jong van Joep van het Hek, kan ik zo benijden in hun werk, want die hebben zo direct. Wij moeten heel lang ploeteren en daarover een paar dingen bedenken. En dan lach je 2 keer, namelijk de keer dat je het bedenkt en de keer dat je het voor het eerst in de rusje ziet, in je opname ziet. Ja. Daarna nooit meer. Dan moet je dus op je routine denken, nou, het zal toch nog wel leuk zijn, hè? Want ik heb er toen toch om gelachen. Ja. En dan kom je het 1 keer te zien in de première. Nou, dan kan je niet iedere keer weer naar de bioscoop gaan meelachen. Dus je hebt er maar 1 keer plezier van, die gasten die dat doen elke avond. Dat moet natuurlijk ook wel vermoeiend zijn, maar het is een voorrecht, vind ik, om mensen dat plezier te kunnen doen, elke keer weer. Dames en heren, hier volgt een mededeling. De fanfare Kunst en Vriendschap uit Lagerwiede. Alvast hoor. Geen zich meer cadeau. Pas op de medailles. Laat me er door. Laat me er door. Fanfare Kunst en Vriendschap, Lagerwiede. Wat moet dit? Loop naar door, als je niet met de beste plaats hebt. Loop door, hoe zit het nou? In vredesnaam, zeg wat. Zeg het te stoppen. Zitten de jongens nu? Redenbakker, kom nou, kom nou. Vooruit, beginnen Valentijn. Nou kom Sjaan, opschieten. Kom, begin. Nou, pak een stoel. Valentijn. Hé, stop. Ogenblikkelijk. Valentijn, kom eraf. Valentijn, kom terug. Kom terug. Valentijn, laat je niet kwijt. Gauw, haal ogenblikkelijk die idioten eraf. Klaar? Opgelet. Naast de zeer gemoedelijke en oer-Hollandse Bert Haanstra debuteerde in hetzelfde jaar 1958 ook acteur Fons Rademakers als speelfilmregisseur. In veel opzichten de tegenpool van Haanstra maakte hij eerst een tour d'horizon langs de Europese filmsteden voor hij aan zijn dorp aan de rivier begon. Ik heb wel geen dienst, maar het maakt indruk op de mensen. Stel je voor, ik had gespeeld de rol van Toetsenbach in De Drie Zusters van Tchekhov onder regie van Pjotr Sharov. Pjotr Sharov was een Russische regisseur die vroeger gewerkt had aan het Moskouwer Kunsttheater. Ik noem de Duitse naam, dat ik de andere, de Russische niet weet, met Stanislavski. En die had een theaterschool in Rome. En die apprecieerde mij op een bepaalde manier blijkbaar. En die heeft in Rome mij geïntroduceerd bij Vittorio De Sica. De Sica die had een grote achting voor Sharov. Die vond dat een curieuze man en een bijzondere man. Dus toen de Sharov me introduceerde bij De Sica en zei dat hij mij apprecieerde als acteur en als regisseur, vond De Sica het leuk om mij op te nemen in zijn crew als assistent bij het maken van Il Tetto. Het dak heette die film, wat ongeveer zijn laatste neorealistische film was. Dus dat was een geweldige gelegenheid om dat te krijgen. Later ben ik terechtgekomen in Parijs. Eerst bij Joris Ivens, voor die een film ging maken met Gérard Philippe, Tijl Uilenspiegel. Maar ik merkte al in die film dat die Philippe een beetje domineerde daarin. En die wist eigenlijk, ik had alsmaar de indruk dat hij eigenlijk niet wist waar die Lespiegel over ging. Die wou een nieuwe Fanfan la Tulipe maken. En dat is een andere koek.
dan Tijn Uilenspiegel. En ik ben daarmee weggegaan en terechtgekomen bij Jean Renoir. Wat een unieke gelegenheid was. Dat is vind ik een heel groot filmmaker. Dus heb ik echt een fantastische tijd gevonden. En daarna om een ander soort film mee te maken met Charles Crichton in Londen. Een film die heette The Man in the Sky. En toen ben ik terug naar Nederland gekomen en begonnen met Dorp aan de Rivier. Morgen, chef. Morgen, meneer de dokter. In mijn gezicht zei hij het. Wij hebben geen gemeenschappelijke belangen, zei hij. Ik aarzel nu niet meer, beste notenboom. Dit is de laatste druppel geweest. En met de meeste nadruk verzoek ik u mijn voorstel te willen ondersteunen. U kunt op mij rekenen, burgemeester. Ik dank u voor deze woorden. Zie je, voor die film was gefinancierd. En op het laatste moment zei een van de financiers... ja, dat is allemaal wel heel aardig. Je komt wel van het toneel, daar heb je wel een reputatie als regisseur... maar film is toch anders. Is het niet verstandig als je iemand hebt die superviseert? Dat lijkt mij toch veiliger, die jou in de gaten houdt... of het allemaal wel goed gaat. En toen zei ik een beetje, er zijn er maar 2 in de wereld die ik dat zou toevertrouwen. Dat is Jacques Becker, een Franse regisseur... die films had gemaakt zoals Casque d'Or. Dat soort, wat ik echt fantastisch vond. En ik had juist ontdekt, want er had maar 1 film in Nederland gedraaid... De Spullenbaas van Ingmar Bergman. Want ik dacht, dat is een klein land, 7 miljoen inwoners... maar met een enorme traditie... Met een belangrijke filmcultuur. En die Bergman vind ik een belangrijk man. En dat is ook niet een Amerikaan die voor veel geld of zo. Ik ga dat die Bergman vragen. En met Hugo Claus samen zijn we naar Malmö gegaan om Bergman te ontmoeten. En die heeft het scenario gelezen, wat ik in het Engels vertaald had. Die had er veel appreciatie voor. En die zei, ik weet precies hoe dit functioneert. Luister, we gaan het volgende doen. Ik geef jou nu een brief mee waarin ik zeg dat ik het zeer apprecieer om jou te komen adviseren... dat ik dit scenario prachtig vind enzovoorts. Dan vanaf nu gaat dat dus allemaal door. En dan moet je me laten weten op welke dag je begint met de eerste draaier. Dan stuur ik je een telegram dat ik ziek ben en helaas verhinderd ben. Maar dan zal niemand zeggen, nog stop voor de productie, dan ga je gewoon door. Wees zo goed, Maria, vol van genade. De Heer is met u gezegend. Zijt gij onder de vrouwen en gezegend is de vrucht uw lichaams, Jezus. Heilige Maria, moeder van God, is de Wees zo goed, Maria, vol van genade. De Heer is met u gezegend. Zijt gij onder de vrouwen en gezegend is de vrucht uw lichaams, Jezus. Ja, die lange lent. Ja. Het leven is onzeker. Ja. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u gezegend. Zijt gij onder de vrouwen en gezegend is de vrucht. Ja. Dat Van Lent zijn eigen heeft opgehangen is niet te verwonderen. Met zo'n wijf. Stil. Ze snurkt. Nadat ze die man heeft doodgepest. Nou, doodgepest? Palepie, dat mag je niet zeggen. Waar of niet, ome Jan? Ze heeft hem gepest, dat is zeker. Een man kan razend worden als hij gepest wordt door zijn wijf. Dan kan hij iets gaan steken in zijn hersens. In veel van de filmproducties uit deze periode speelt Kees Brussen de mannelijke hoofdrol.
In 1950 bijvoorbeeld, onder regie van Anton Koolhaas, De Dijk is dicht. Zo, oh, Rat. 55, Siske Je de schijnt nu Rat. helemaal de oude te zijn, hè? Kijk eens meer prijs van de klas. Jong. 57, Kleren maken de man. Als alles goed gaat, dan ben je eens 58, kijken. Jenny. Een klein moedertje. En 1962, De Overval, die hij samen met Paul Rotta ook regisseerde. Er is dus een tijd geweest dat men in Nederland vond... kijk, een film moet gemaakt worden door een buitenlandse regisseur, anders is het niet goed. En we hebben best mensen genoeg in huis, ook de lighting cameraman... de eerste cameraman, de chef cameraman... moest ook eigenlijk altijd uit het buitenland. Daar kan ik nachten over vertellen, over die mannen, die toveraars... die zo door die studio liepen en zeiden... 2,8. En dan was het diafragma bepaald zonder te meten. Maar goed, dat vond men. En er is dus een tijd gekomen dat men vond... nee, wij willen nu onze eigen films gaan maken. En ik heb dus bewust in die tijd aan een aantal films ook meegedaan... waarvan ik dacht, het is niet zo geweldig. Maar ik heb nou met zoveel buitenlanders, Duitsers, Engelse, Franse films gemaakt... want er was in die tijd bijna geen speelfilm of ik was erin... maar bijna altijd met Duitsers en buitenlanders, Fransen. En nu gaan we het zelf doen. We gaan nu met vallen en opstaan onze eigen films maken. Dat laatste nam Kees Brussen zelfs letterlijk. Want in 1962 debuteerde ook hij met een speelfilm. Kermis in de regen. Hekkie! Hekkie, doe nou, loop nou niet weg. Kom dan, waar ben je nou? Hekkie! Hekkie! Doe nou. Als u zich rustig houdt, gebeurt er niets. Bent u alleen? Ja. Zet die radio vast. De Moet naar de bank. Russische legende opus 35, Baba Yaga van Anatol Jadov. Het water kookt. Kermis in de regen werd een opvallend goede mislukking. Daarentegen had Makkers Staakt uw wildgeraas, naar een scenario van Jan Blokker, kort daarvoor in Berlijn een zilveren beer gewonnen. En dat terwijl er nog wel zo'n specifiek Hollands fenomeen in werd behandeld. Close, like it hot. Zeg je me daarvan? Je Had je niet vieze gedaan? haar. Je bent nog niet eens in topvorm gezien. Nee? En wat ga je nou, hoor? Ja, ik moet slapen, zeg. Het is 12 uur. Het was erg leuk en jij was onbevredigd. Vind je niet? Tot ziens, hè. Wat rust. Nou, ja. Karin, kom je? Maar volgens regisseur Fons Rademakers was dat nu juist de sleutel tot het succes van de film. Hoe Nederlandser iets is, hoe meer men het op de wereld kan begrijpen natuurlijk. Als je juist als Nederlander probeert iets internationaals te doen, dan heb je niks. Altijd is natuurlijk dat wij allemaal, toen wij Roma Città Aperta, Rome open stad, vlak na de oorlog zagen. En vlak na de oorlog waren er zeer, zeer weinig Nederlanders die ooit in Italië geweest waren. Voel je de authenticiteit. Als je de film van Buñuel ziet, voel je de authenticiteit. Zag je de film van Bergman, die vreemde Zweden, voel je hoe authentiek dat is. Dat is toch het enige interessante van film. Een soort internationale saus erover maakt de film toch volslagen oninteressant, vind ik. Ik bedoel, het fantastische, het fascinerende van film is het eigen. Dat je kennis kunt maken met andere mensen, met andere zeden. Maar met een universele menselijkheid die we allemaal hebben. Ik herinner me dat onze jongste zoon, die in 63 is geboren. Dus een postmakkerskind, zal ik maar zeggen. Die was 10 of 12 of zo. En toen werd de film nog een keer op televisie vertoond. En, familietje even zitten. Toch even naar vaders en meesterwerk kijken van toen.
En ik merkte toen aan Bas, ja, nogmaals, die was toen 12 of 13... dat hij meteen al, en zeker na een kwartier, 20 minuten, iets had van... wat mot ik hier toch mee? En na een half uur, schat als hij was en nog steeds is... opstond en zei, pap, vind je het erg als ik naar boven ga? Want die vond het vreselijk. En nou, film uitgezien. Ik vond het niet erg dat hij naar boven ging. En werd 's avonds gebeld door een echt buitengemeen ontroerde oude Geert van Oorschot. Die er ook in zit. Want Toet Amsterdam had Fons uitgenodigd voor allerlei scènes. Niet een figurantenbureau, maar alle bekende Nederlanders van die tijd lopen in die film rond. En Van Oorschot was ja, echt diep in zijn ziel ontroerd weer geraakt door die tijd. Ga uit! Ga uit! Ik hou van je. En ik geloof je weer. Zeg dat je me gelooft. De Nederlandse samenleving begin jaren 60. In scène gezet Geloof je door me? Fons Rademakers. Enige tijd later, op vrijwel dezelfde muziek, diezelfde Nederlandse samenleving, maar dan geobserveerd door Bert Haanstra. Na een mislukte komedie, de zaak MP, had Haanstra zich, voorlopig althans, weer toegelegd op het maken van documentaires. En hij zocht weer de humor daar waar die al honderden jaren is, namelijk op straat. Of in dit geval op het strand. Toen zag dat er zo uit. Als je een film maakt waar duizenden mensen op voorkomen die je niet gevraagd hebt, of dat mag, dat je... Ik heb nou zeker een paar 100 brieven gehad van mensen, maar niet één die zei, hey, Smakker, had je me dat niet even kunnen vragen? Niet één. Nou, dat is toch gewoon heel tolerant, hoor. Want ik kan je zeggen, ik heb in een filmpje van Carmichelt, de film van Carmichelt, had ik een stukje waar hij in het Vondelpark loopt. En daar had ik 1 shotje ingezet. Ik heb het eruit moeten halen. Totaal onschuldig. Iemand die bij hoog en bij laag zweerde dat het eruit moest, want schandaal. Ik heb zelfs, er is een tekst op een muur geweest, Haanstra is een Vondelpark geluurder. Jongen, de mensen, ik zou nu allemaal niet meer kunnen maken. Nee, wil ik maar bij het raam zitten. Wat moet er gebeuren? We moeten naar Lunteren. Daar woont een zekere Klauwer. Hij werkt voor de Gestapo. Het is een gevaarlijk individu. Hij moet uit de weg geruimd worden. Zo? Maar we weten dat hij gewaarschuwd is. Hij is bang. Hij wil zijn kind uitbesteden. Het zal vandaag worden afgehaald. Had Haanstra problemen met zijn verborgen camera, Rademakers wilde zelf produceren. En dus moest hij geldschieters zien te vinden.
vind toch, als ik films wil maken, wil ik zelf produceren en zelf regisseren. Dus helemaal eigen baas zijn. En ben begonnen een NV op te richten. En dacht, als ik nou een bepaald kapitaal in die NV heb... dus ik moet ter rade gaan bij een aantal kredietwaardige figuren... en captains of industry die over wat geld kunnen beschikken... om een bepaald geld in de pot te hebben. Ik maak 1 film en die doet het niet. Dan heb ik het geld over om een tweede film te maken. Die film speelt kiet, de derde film maakt winst. En mijn potje blijft bestaan en ik kan lekker de rest van mijn leven blijven filmen. En ik heb inderdaad op die manier een vrij behoorlijk bedrag bij elkaar gekregen. En als nummer zoveel op mijn lijst stond Freddy Heineken, die ik kende. En ging met hem praten. Toen ik bij hem binnenkwam en ik dit verhaal wat ik jou nu vertel begon, zei hij, ik doe het. Ik zei, laat me nou vertellen, ik ben bezig met de NV en ik heb die en die. Ik doe het. En toen, ik had ook wel fiducie erin. God, hij heeft natuurlijk centjes om dat te kunnen doen. Zei hij, maar waarom moet je met die andere... Paul Rijkens zat er bijvoorbeeld in. Toen de president-directeur van Unilever en een paar... Wat moet je met al die mensen? Ik ben veel rijker dan zij. Laten wij dat nou samen doen, want ik heb er echt zin in. Goed, ik heb dat gedaan. En toen die film uitkwam, die film had veel succes, moet ik zeggen. Maar, en ik dacht, ik hoop met hem door te kunnen gaan. Zei hij, een jaar later, met bier verdien je toch meer. Waar wil ze naartoe? Ik denk net hetzelfde adres als wij. Dus is zij het? Ik wist niet beter of ze zou een trein later komen. Dus zij gaat het jongetje halen? We kunnen daar moeilijk tegelijk aankomen. En om dat kind gaan vechten. Verstop je hier dan ergens? Voor ons is alleen de vader van belang. Wat hindert het als zij het kind krijgt en wij niet? Nou zie je wat het hindert. De ontwikkeling van onze speelfilmindustrie verloopt met vallen en opstaan. Sinds 1956 bestaat het Productiefonds voor Nederlandse Films. Maar de 5 ton die de overheid en het bedrijf daar aanvankelijk samen per jaar aan spenderen, is niet toereikend. Film is nu eenmaal duur. In 1960 pleit de Raad voor de Kunst voor meer financiële steun, maar in diezelfde nota wordt geklaagd over een gebrek aan creatief filmtalent, zodat het pleidooi voor meer geld al bij voorbaat kansloos is. Er is in Nederland een cultuurbeleid, als je het zo mag noemen überhaupt, maar al op meer dan 100 jaar lang, dat inderdaad met de mond een soort voorwaarden scheppende politiek beleid. En daar vallen allerlei kunstvormen onder, muziek, theater en beeldende kunst en noem maar op. Het feit dat film daar heel lang niet toe behoord heeft, heeft natuurlijk te maken met het feit dat men film een wat ordinaire en kermisachtige aangelegenheid vond, die niet tot de hoge kunsten kon worden gerekend. En dat er eindelijk in die 50 jaren, overigens meer op initiatief van de toenmalige directeur van de Bioscoopbond, de heer Bosman, dan vanuit Den Haag, dat men tot een vorm van subsidiegeving kwam en de voorwaarden wilde scheppen om ook film als een uiting van kunst en cultuur te helpen bevorderen. Dat vond ik heel normaal en vind ik nog steeds een tamelijk normale aangelegenheid. Als je het Concertgebouw subsidieert, waarom zou je dan de Nederlandse filmproductie niet subsidiëren? Jongens, we gaan naar binnen. Chris, Gerard, zodra jullie in de cellenhal zijn, direct naar de deur van de binnenplaats. Vos komt naar binnen. Wees voorzichtig en gewapend. Op zijn nek springen. Jodokus, voor alles Bakkeruit zal 10 halen. Happy? Ja? De alarmbel. Reken maar. Denk om jongens, niet schieten. Op hun nek springen. Klaar? Nu.
Opschieten! Een van de meest succesvolle speelfilms, in het begin van de jaren 60 gemaakt, is De Overval, onder regie van Paul Rotha en Kees Brussel. Het is tevens een van de laatste producties van de kampioen van de Nederlandse filmwereld, Rudy Meijer. Wakker. We moeten opschieten. We hebben nog een paar minuten. Wat heeft de periode 1945-1965 nu uiteindelijk opgeleverd? In ieder geval een Oscar. Stel je voor, het zelfs een leuk detail is om te vertellen. Dat is dat toen ik voor Dorp het Rivier een Oscar-nominatie kreeg... en dus geïnviteerd werd om naar Amerika te komen... om daar een van de mogelijkheden te zijn om de Oscar te krijgen... kreeg in die avond Bert Haanstra een Oscar voor Glas... En iemand anders, want Bert was er niet voor uitgenodigd in de documentaire serie... heeft iemand anders die Oscar ontvangen. En toen s'avonds in het grote diner in het Hilton Hotel in Los Angeles... had ik de Oscar van Bert Haanstra op mijn tafel. En heb gezorgd dat hij naar Nederland kwam. In ieder geval een Oscar. Al is hij dan niet voor een speelfilm, maar voor een documentaire. Maar ook de opkomst en ontwikkeling van twee belangrijke filmmakers... Bert Haanstra en Fons Rademakers. En verder de oprichting van de Nederlandse Filmacademie... wat een belofte zou kunnen inhouden voor de toekomst. Dus, wie weet...